Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van TheGreatWorkExperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Goedenavond. Hoe gaat het allemaal? Leuk dat jullie er weer zijn. Dag Sydney, Bonucci. Volgens mij hebben we, misschien ben ik ook te laat hoor, maar Anna was jarig volgens mij de 15e. Dus hartelijk gefeliciteerd. Dus ik weet niet dat Anna nog online is. Maar Anna, als je online bent, al het beste voor de komende jaren natuurlijk. En ik wens je natuurlijk vele jaren nog eigenlijk toegewenst. Dat je nog 100 jaar mag zijn hier op aarde. Ja, gefeliciteerd. Mensen, welkom. We zijn heel ver gekomen voor, hoe noem je dat? In onze reis van het bestuderen van de oude traditie van Kabbalah. En ik ga vandaag de tijd nemen om rustig de puntjes op de i te zetten. Ja, Anna, die is jarig. Die was jarig volgens mij, ja. Dus we gaan vandaag de puntjes op de i zetten. De traditie, dus de kabbalistische traditie, is op veel verschillende manieren, zeg maar, geïnterpreteerd. Hou dat in je achterhoofd. Maar ik probeer je tenminste de basisbegrip te geven, zodat je je eigen onderzoek kunt doen. Dus op het moment dat je dan, zeg maar, een boek leest of iets leest over Kabbalah, of straks zelfs Tarot, dan begrijp je, er is wel een bepaalde basis. Je moet je voorstellen dat dit zijn allemaal symbolen. En ze beschrijven natuurlijk iets van het bovenwereld. En de bovenwereld is heel vaak heel moeilijk beschrijfbaar. Dus begrijp dan gewoon dat de interpretaties niet bij iedereen hetzelfde is. En bij Kabbalah heb je zelfs 3 stromingen, heb ik al eerder over gehad. Je hebt natuurlijk Kabbalah, dat is een christelijke versie. Dat hebben ze een beetje de Jezus-verhaal ook erin gegooid. Je hebt natuurlijk de K van kosher, zeg ik altijd. Dat is dan de Joodse versie. Dat is dan wat wij nu eigenlijk bespreken, grotendeels. En daar heb je natuurlijk de Jezusfiguur erin. Ik heb wel natuurlijk de Jezusfiguur toch wel als bonus gegeven 2 weken geleden. Daarnaast heb je natuurlijk de Q, de Kabbalah met een Q. Dat is dan de hermetische versie. Dat is dan de hermetische traditie hebben dan zeg maar het allemaal aangepast. En je begrijpt natuurlijk dat het werkt, ja, zolang het zeg maar natuurlijk de doel bereikt. Ja, het is niet, soms het is niet eens het een of het ander. Het is gewoon van, begrijp je het concept? Daar gaat het om. Dus ik geef jullie al deze lessen, zodat jullie uiteindelijk gaan jullie dan patronen zien. Want daar gaat het om. Ja? Het gaat niet eens over de symbool zelf. Het gaat niet eens zelfs over elke letter zelf. Het gaat erom van, zie je de patroon? Zie je iets vormen daar? Ja? Dus daar moet je dan zeg maar een beetje je op focussen. Ja? Ik heb in ieder geval uitgelegd dat als je niet aan je karakter werkt, je niet echt in contact komt met hogere werelden. Punt, basta, einde verhaal. Heel vaak zie ik in de New Age beweging dat mensen zeg maar hun karakter niet aanpassen, maar ze zijn van alles soort dingen aan het doen. Aan het hummen. En dat geldt ook natuurlijk voor mensen met een religie. Ja? Het heeft te maken met al deze tradities hebben te maken met moraliteit. Het is heel simpel. Deze wezens die verwachten iets van ons. Ja? En de verwachting is dat wij een spiegelbeeld worden van de Vader zelf. Want de Vader wil zichzelf ervaren door ons. Dat is dan zeg maar de hele doel van creatie geweest en is nog steeds. Ja? En als je dan niet bereid bent om dat te doen, het gaat niet werken. Je gaat dan blijven bidden tot koninkrijk komen, zou ik zeggen, want die zal nooit komen. Ja? Dus het idee is namelijk om, als je dan niet verandert, als neveneffect dat je vastkomt in wat ik vorige week had,
de karmische wiel. Als je jezelf niet aanpast, dan hou je je eigen evolutie tegen. Je komt keer op keer weer. En weer. En weer. En weer. En weer. Want je gaat niet evolutioneren. Je gaat niet vooruit. Want totdat je het les leert. Je les moet geleerd worden. Ja? Dus dit gebeurt natuurlijk om je kans te geven. Kans na kans te geven om je gedrag te corrigeren. Nou, je begrijpt wel dat de duistere occultisten willen dat je voor altijd in deze wiel blijft draaien. Ze willen je daar onwetend blijven houden. Want zolang je onwetend blijft, dan kom je wat terug en dan blijf je weer ontweten. Dan kom je weer terug en dan blijf je weer ontweten. En dan kom je weer terug en dan blijf je weer ontweten. Weet je? En dan lijk je wel op een gebroken LP. Weet je, die oude, voor degene die, het is heel ver weg. Tegenwoordig hebben we CD's, maar niet eens dat weer. Maar ik ben wel van de generatie van CD's, dus sorry. Maar daarvoor was van mijn ouders was dat LP. Ja, dan lijkt het alsof het kapot is. Of een kapotte CD ook, want die blijft ook weer springen. Ja? Zo blijf je eigenlijk in het hele wiel. Je continu kom je weer en dan kom je weer en dan kom je weer. En niks gebeurt. Ja? Anna is er weer. Anna, ik heb je gefeliciteerd vanaf het begin van de show. Goedenavond, ik heb je gefeliciteerd. Volgens mij ben je de 15e jarig geweest. En ja, dus gefeliciteerd allemaal. Ik wens je alle beste toe. Bon? Dus, met andere woorden, het opbouwen van je karakter zal je contact brengen met de bovenwereld. Dat is het. Je moet de 10 kwaliteiten, ik ga vandaag weer die 10 kwaliteiten laten zien. Die moet je echt aanwerken. Je krijgt kansen. Je krijgt heel veel kansen zelfs. Don't worry. Ja? Maar je moet wel aan beginnen ergens. Ergens moet je starten. En ze moeten zien dat je aan het starten bent, want anders gaat het niet werken. Ja? De enige wat overblijft wanneer je reïncarneert, is je zielspersoonlijkheid. Dus je persoonlijkheid. Ben je een moedig persoon? Die dingen blijven achter. Je gedachten. Bewustzijn. Jouw bewustzijn blijft achter. Jouw begrippen blijven achter. Jouw vlees die gaat dood. Die gaat naar de aarde toe. Maar je persoonlijkheid, dat is hetgene die weer verder gaat. Want die gaat weer gestopt worden in een nieuwe, laten we het even zo voor het gemak noemen, in een nieuwe avatar. Ja? Dat is de eeuwige deel. De eeuwige deel is jouw persoonlijkheid. Ben je iemand van je woord? Als je ja zegt, is het ja, of als je nee zegt, is het nee. Ja? Ben je iemand die immoraliteit ondersteunt? Ja? De 19e, maar ja. Oh, je bent de 19 december jarig. Oké. Ah, ik heb het dan mis. Sorry. Ja, dus ik trek het terug. Ja, ik krijg het terug de volgende. Maar ik denk dat de 6e december is de laatste show. Dus ik denk dat het toch wel een felicitatie toch wel niet zo slecht is hoor. Dus het is oké. Ja. Dus als je persoonlijkheid defect is, krijg je kansen om te wijzigen. En als je het niet wilt veranderen, als je zegt van ja, ik geloof niet erin, ik wil mezelf niet veranderen, ik ben goed zoals ik ben, want ik ben God, ik bepaal zelf dat ik goed ben zoals ik ben. Ja? Dan zal er een periode zijn dat het tijd is dat het voor altijd zal worden opgelost. Je zal worden opgelost op een gegeven moment. Op een gegeven moment gaat het eindigen. Ja? Hoe weet ik wat? Hoe weet ik wat? Dat je zielspersoonlijkheid de enige deel is van dat eeuwig blijft, zeg maar. Ja, graag gedaan hoor. Graag gedaan. Dus opbouw van karakter is prioriteit nummer 1, zeg ik. Dat moet je gewoon doen. Om dit effectief te laten gebeuren is absolute vrijheid nodig natuurlijk. Ja? Want anders kan je niet aan jezelf werken. Want je bent continu met de wereld bezig om andere dingen te doen. Je bent continu bezig met je hoofd andere plekken. Je bent niet met je hoofd tot jezelf. Zodat je zelf intern kan kijken van wat doe ik? Ben ik iemand die goed luistert? Ben ik iemand die moedig is? Die waarheid ondersteunt? Die dingen moet je doen. Ja? En hoe weet ik dat? Onze ouderen hebben dat verteld. De kabbalistische tradities die vertellen ons dit soort dingen. Ja? Dus het is alles wat ik je geef in al mijn shows. Heb ik niet over nagedacht hoor. Het is niet ik heb het niet vanuit nul gepakt en gezegd maar, oh dit is het. Ik geef je gewoon de tradities. Jij bepaalt natuurlijk zelf wat je ermee doet. Maar ik garandeer je. Dit is een garantie 1.000.000%. Ik garandeer je. Dat als je het volgt, dat je leven gaat veranderen.
ten goede. Maar volg het wel zoals het gevraagd wordt. Dus je moet het zien zoals een vader. Ja, onze voorouders waren als een soort vader voor ons. Is nog steeds. Zijn ze nog steeds. En zie het zo. Een vader die een kind instructie geeft wat goed te doen is en wat niet goed te doen is. Want wij denken nog steeds, tot de dag van vandaag, dat onze voorouders niet zo slim waren. Laat me je vertellen, onze voorouders zijn slimmer dan ons. Als je dan ziet wat ze allemaal hebben bereikt. Als jij zeg maar alleen maar ziet de technologie, ze hadden ook technologie, trouwens. Ja? Ze hebben misbruik van gemaakt op een gegeven moment. Daarom is er niks van over, heel weinig van overgebleven. Maar de technologie is op een hele andere manier. De technologie die ze hadden, ging een andere kant op. Dat ging de kant van vibratie op. Ja? En deels zie je dat nog steeds in onze elektrische machines. Die zijn ook heel vaak op elektriciteit. Vooral als je dan communicatie op afstand betreft. Ja, die is ook op basis daarvan geregeld. Deze informatie hadden ze al lang. Ja, ze hadden ook DNA-verhalen, hoor je ook, hebben ze al lang. Vanaf het begin van de mensheid konden ze de DNA aanpassen. Nu tot de dag van vandaag kunnen we dat niet eens goed doen. Wij doen het en we verpesten onze hele DNA. Met het prikken van nu weer. De prik is weer begonnen. Hè? De stenen tijdperk. Dan denken we echt dat is echt niet zo hoor. Dat is echt niet zo. Als je goed je huiswerk doet, dat is het probleem. Mensen die tot deze conclusie komen, doen hun huiswerk niet. Dat is het probleem. Wij doen ons huiswerk niet. Ja? Bouw aan je karakter. Tot nu toe hebben we over symbolen gehad. Ik heb een paar e-mails gekregen, ook over symbolen. Geweldig. Blijf zo doorgaan. Ik kan niet altijd alles tegelijkertijd antwoorden. Begrijp ook wel, ik heb ook een gezin. Ik moet ook mijn eigen dingen gaan doen. Maar het komt eraan. Als het een opbouwende e-mail is, dan doe ik mijn best om het te beantwoorden. Als het een stomme e-mail is, dan kan je vergeten. Ik ga er niet eens naar kijken. In fact, ik zet je gewoon in een soort van spam. Of ik stuur je automatisch naar de spam of zo. Of automatisch naar de delete binnetje. Voor de volgende keer. Dus alleen maar opbouwende dingen. Geen stomme dingen naar me toe sturen. Ja, ik bedoel dat iedere eeuw heeft zijn lessen. Ja, helemaal correct. Ja, en deze eeuw moeten we nou nu gaan begrijpen wat moraliteit is. En al is het er, die praten alleen maar daarover. Alleen maar daarover, mensen. Het heeft niks anders over te maken. En het heeft ook te maken over de beloning. Ja, die heb ik niet eens over gehad. De beloning als je moreel bent. Ja, heel vaak, ik ben over verschillende plekken ben ik gaan kijken. Over wat ze in het oosten noemen de Kundalini energie. Ze hebben het helemaal mis. Want ze denken dat Kundalini energie iets is dat de mensen kunnen met hun bewustzijn kunnen zich omhoog gooien. Niks is verder van waar. Niet waar. Het is een new age bullshit weer. Mensen vallen hierin. En dan gaan ze mediteren en dan gaan ze van alles soort dingen doen. Ja, vandaag is een bijzondere dag. Klopt. 22/11/22. Ja. In ieder geval, voor mij is het een bijzondere dag. Ik weet niet van andere mensen. Maar we begrijpen wel dat de beloning is eigenlijk de Kundalini energie. En hun zijn de enigen die dat kunnen doen. De hogere werelden zijn de enigen die deze energie kunnen letterlijk loslaten in jou. Nou, op het moment, ik ga jou een informatie geven dat ik misschien niet eens mag geven. Maar je mag het weten, zodat je weet waarom je moreel moet zijn. Op het moment dat je moreel bent, gaan die wezens in de bovenwereld, want daar gaan we vandaag ook over hebben, die gaan jou vinden. Jij hoeft ze niet te vinden, want zij vinden jou. Ja? Ze vinden jou omdat je vibreert op hun niveau. Daarom vinden ze jou. Ja? Je gaat niet meer jaloers zijn en allemaal onzinnige dingen doen en slavernij ondersteunen en al die dingen. Als je die dingen allemaal loslaat en je begint nu zeg maar je leven daadwerkelijk te veranderen en een moreel wezen te zijn en stoppen mensen te stelen van anderen op alle soorten vormen, stelen mensen hun vrijheid. By proxy ook, dus bijvoorbeeld belasting betalen om oorlog te gaan voeren. Dat is by proxy dat soort immoraliteit ondersteunen. Ja? Op het moment dat je dat allemaal loslaat en je begint te wandelen op de juiste pad, gaan ze jou vinden. Op het moment dat ze jou vinden, de beloning, en als je het waardevol bent, de beloning is dit Kundalini energy.
Dit Kundalini Energy is ook niet bedoeld om je goed te voelen. Dat is ook weer een New Age bullshit. Ja? Dit Kundalini Energy is bedoeld zodat je dan zeg maar de elementen kan beheersen. Je beheerst vuur, water, lucht en aarde. Oké? En het geest. Dat zijn 5 elementen. Daar word je dan heerser van. Want je wordt dan de Christus. De co-creator met de creator. Oké? Dit is wat jij te wachten staat. En als jij dat niet wil, prima. Maar wees wel van op de hoogte dat je dan op een gegeven moment wel, als je niet wil luisteren, dan word je gewoon uit de kaart gehaald. Dus zo simpel is dat. Ja? En op een gegeven moment dat je zegt van ja, ik wil het wel. Ik wil tenminste moreel zijn, want ik ben tenminste vrij. Dan kan jij dan dit beloning krijgen. Dit is wat de tradities ons altijd hebben verteld. Ja? En ze hebben van allerlei soorten dingen gecorrumpeerd. Ze hebben corrupt van gemaakt, et cetera, et cetera. Maar luister wat ik je nu vertel. Ja? Je hoeft me niet te geloven. Wees gewoon een morele persoon. En dan zal je vanzelf zien wat de beloning zal zijn. Oké? Oké. Dus we hadden over God en zijn kwaliteiten. Hebben we ook aangekaart. We hadden alle sterrenbeelden. De zodiac in ieder geval hebben we besproken. En de daadwerkelijke boodschap. Weer een morele boodschap. In het algemeen is het gewoon weer een morele boodschap. Ja. Vandaag gaan we het hebben over de hemelen. Ben ik een klein beetje al begonnen. En hoe Kabbalah de hogere werelden ziet. Maar dan in meer detail. Dus we gaan een klein beetje meer detail bespreken. Want we gaan praten over de scheiding daarvan. Want er is een orde. Er is een orde aan de hemelen. Wellicht heb je iets van gehoord. In de kerk bijvoorbeeld. Dat er rangen zijn. Et cetera, et cetera. Het zijn niet echt rangen. Het zijn meer spiegelbeelden van elkaar. Dat ga ik zo direct uitleggen. Ja? Dus de titel van vandaag is De hemelen en zijn wezens. Oké? Laten we eerst wat huishoudelijke dingen doen. Ik ga mijn sheets erbij pakken. Dat is belangrijk. Ja, dankjewel. Dit verhaal kennen jullie al. Ik heb ook een hardcover versie van dit boek trouwens. Ik ga dat toch even vermelden vandaag. Want als jullie zeg maar dit boek kopen. Het is het enige wat ik eigenlijk verkoop. Het is dit boek. En de paperversie kost volgens mij $7 of zo. En de hardcover is 21, want het is een speciale versie. Ja? Met dit verkoop van het boek ondersteun je mijn werk. En laat me even vertellen, je wordt eigenlijk helemaal niet rijk hiervan. Want sommige maanden verkoop ik alleen maar 2 boeken en $14. Ja, dus ik doe dit echt uit liefde. Maar soms heb ik natuurlijk een camera die ik moet kopen. Soms moet ik een aantal spullen kopen om dit mogelijk te maken voor jullie. Dus en anders gewoon een donatie. Ik zit nu ook op Buy Me a Coffee. Je kan voor $5, €5 zeg maar, kan je mij ook ondersteunen. Ja, dan koop je koffie voor mij en dan word ik hartstikke hyper. En dan ga ik nog meer mijn best doen voor jullie. Ja, dus bij deze, als jullie dat kan, graag. Anders tenminste, geef me als beloning de verandering van je karakter. Tenminste. Ja? En zo natuurlijk alle mijn plekken waar je me kan vinden, de podcast, artikelen, media. Tegenwoordig zie je dat mensen al mijn materiaal overal op het internet hebben geplaatst. Dus Google mijn naam zou ik zeggen en dan zie je wel waar je belandt. En dit seizoen, we gaan natuurlijk over de hemelen hebben, de wereld. Dus het laatste gedeelte. Vandaag is ook de laatste. We gaan de werelden bespreken en dan ronden we de Kabbalah thema af. Dan gaan we naar deel 2, dat is dan de Tarot. Dat gaan we beginnen. Volgende week ga ik dan eigenlijk een Tarot een beetje brengen in de Kabbalah. Dus dat wordt interessant. En dan ga ik dan de week daarop, jullie een klein beetje warm maken met Tarot. Dus ik ga een klein beetje Tarot starten. Dus zodat je dan warm gemaakt wordt voor de volgende seizoen. Bon? Dus, vergeet niet, dit stuk, als jij hier voor het eerst bent, ga terug. Ga niet hier starten. Begin bij het begin. Ja? Want dit is alleen maar een deel van de puzzel. Ga ik vandaag bespreken. 100% zeker. Je gaat niet alles begrijpen als je vandaag hier voor het eerst bent. Dus ga naar die andere podcast. Neem je tijd en ga er doorheen rustig. Ja? Leerbaarheid nogmaals. Begin twijfels. Heb je niks te zoeken hier. Als je gezonde twijfels hebt, ben je welkom. Open geest houden en de wil te veranderen. Dat is eigenlijk wat ik van je vraag. Nou. Ik heb 2 videopodcasts voor jullie al klaargemaakt. Oké?
Die heb ik al gedaan. Die kan je gewoon online gaan. Op mijn website thegreatwordexperience.com kan je deze onder media krijgen. Die kan je dan even kijken. En er is ook nog deel 2. Die kan je ook kijken. Deze, deel 2. Die kan je ook kijken. Dit is satanisme. Daar bespreek ik alle occulte tradities. Althans, degene die nu te vinden vallen. Laat me het even zo zeggen. Want er zijn natuurlijk heel veel meer. Dus ik heb geprobeerd alles een samenvatting te geven. Zodat je dan een soort start krijgt. Een soort boost. Ja? Om je proces een beetje te versnellen. Ja? Zodat je dan zeg maar niet helemaal zeg maar in het donker gelaten wordt. Ja, ik heb al die onderzoeken gedaan. Samen met andere zeg maar collega's voor jullie. Dus wees gewoon op de hoogte dat dit heel veel werk kost. Ja? Een beetje respect betekent ga gewoon de hele ding lezen. Sorry, de hele show kijken. Het zijn 6 uur shows. En deze 3 uur. Ja, zeker weten, er bestaat eigenlijk niet dat er eentje hoger is dan de ander. Nee, maar wel een eentje meer weet dan een ander. En daar geven ze elkaar hun Juist. Anna, je begint al. Dit is waar ik ook naartoe wil gaan. Dus die verschillende zeg maar hemelen, die zijn niet beter dan een ander. In fact, ze ondersteunen elkaar. Dus de hogere werelden ondersteunen ons ook. Zeker weten. Ze zijn daar voor ons ook. Maar ze gaan ons niet helpen als we niet moreel zijn. En dat is hun bepalen dat. Niet jij. Niet jouw ego. Van, ik ben goed genoeg, dus ik wil van jou dit hebben. Of ik wil een huisje hebben. Of ik wil alle soorten materialistische dingen manifesteren en dat soort dingen. Soms laten ze het toe. Want ze worden ook een klein beetje zat. Ja. Letterlijk zat. Want omdat wij gewoon kleine kinderen zijn nog. Ja. Daarom zeggen ze oké, laten we maar gewoon doorgaan. Maar op een gegeven moment gaat het stoppen. Ja. En trouwens, ik weet, ik moet het even vertellen. Want ik moet echt mijn tijd nemen. Vandaag is de laatste dag voor dit. Dus ik moet het wel even vermelden. Ja. Ik weet dat er studenten zijn die het opgegeven hebben. Dat weet ik. Kabbalah is niet misschien, ik probeer het makkelijk te maken. Het is niet het meest makkelijke onderwerp. I get it. Ja? Ze geven op. Ik zou zeggen het niet doen. Gewoon doorgaan en jezelf dwingen om te begrijpen. Ja? Sommigen geven op. Omdat de stof te ingewikkeld is. Of sommigen, en dan vooral omdat ze mijn shows hebben geluisterd. Ze geven op omdat ze denken dat ik te veroordelend ben. Dus ik veroordeel te veel. Ja? Ik zou me niet verontschuldigen dat ik veroordeel. Ja? Dat ga ik niet doen. Ja? En als ik het vriendelijk vraag om te veranderen. Zou je dan veranderen? Ja? Kijk om je heen. Hoeveel zijn er veranderd? Kijk in de puinhoop die we zitten. Ja? Nu komen we weer met vaccins bullshit. Vervolgens is er oorlog. Ja? Als ik je vraag, kan je alsjeblieft andere mensen met rust laten? Zou je me dan met rust laten? Ja? Dus dat moet een klootzak zijn, als ik dat mag zeggen nu in de show. Snap je dat? Want anders ga je het niet begrijpen. En dan moet het zo zijn, ik moet een asshole zijn. Want als ik geen asshole ben, ja, dan denk je dat ik dan dit soort dingen ga pikken. En dan dit soort dingen, op een gegeven moment is het afgelopen. Laat me het even anders zeggen. Ik garandeer je 1.000.000%. Op een gegeven moment gaat dit allemaal stoppen. Bovenwerelden gaan dit niet meer pikken en het is afgelopen. We hebben ook al voorbeelden gehad in onze geschiedenis. Dat is dan dus bijvoorbeeld de zondevloed, wat ze dan de zondevloed noemen. Ja? Met water overspoelen en het is klaar. Ja? En dan ga je niks doen met al je technologie en al je zekerheid en al die andere onzin. Of komt een meteoriet en dan ontploft alles. Ja, het is al gebeurd. Ja, dus het heeft te maken met hoe ver gaan we, hoe ver zijn we. En willen we dat? En wie wil en wie wil niet. Degenen die niet willen, die gaan als eerst weg. Dus het is niet zo moeilijk hoor. Dit is wat ik probeer, dit is uit liefde dat ik dit zeg. Uit liefde. Kijk om je heen, hoeveel mensen veranderen. Mensen willen het allemaal ook anders doen. Ze willen niet moreel zijn. Maar ze willen wel, zeg maar, alternatieve media starten. Dat vind ik allemaal best wel grappig.
Hoeveel tijd hebben we? Dat is een goeie. Dat weet ik niet. Maar niet veel, denk ik. Als je mij zegt, we zijn op het punt om afgeslacht te worden. Het zij door onze eigen regeringen, slachten we ons eerst af. En dan anders door deze wezens, die slachten we ons af. Is klaar. Afgelopen. Als ik het vriendelijk vraag. Zou heel veel mensen, als ik tegen je zeg van, hey, mensen, kan je alsjeblieft veranderen? Kan je alsjeblieft mijn vrijheid geven? Zo willen jullie waarschijnlijk mij zien. Bedelen voor mijn vrijheid. Kan je het alsjeblieft doen? Dan zien jullie het als een soort zwakte of zo. Ik weet het niet. Ik heb mensen al eerder vriendelijk gevraagd om te veranderen. Nu kom ik met een zwaard. Het is afgelopen. Als je wil veranderen, goed. Laten we samen groeien. Als je me niet eens aan kunt. Als je mij niet eens aan kunt. Met deze simpele dingen. Geloof je dan echt dat de schepper en de engelen je immoraliteit zullen tolereren? Geloof je dat echt? Ja? Denk je nog steeds dat de schepper alleen liefdevol is? Het is er nou. Mensen denken dat de schepper alleen liefdevol is. Maar hij is ook rechtvaardig. Hij wil ook zijn plan zien uitkomen hier op aarde. Wat dacht je daarvan? Hij heeft het allemaal gemaakt voor hem en niet voor jou. Jij mag mee genieten. Don't say asshole. Oké. Don't say ja, maar soms moet ik het doen, Anna, want anders begrijpen mensen het niet. Soms met pijn in mijn hart trouwens echt. Ja? Er is eigenlijk, dus de schepper is ook een rechtvaardige schepper. Ja? Hij zegt, je bent andere mensen pijn aan het doen, je moet betalen. Punt, basta, einde verhaal. Ja, je geeft je kans, je wil niet leren, dus op een gegeven moment is het afgelopen. Ja? Dus de tijd om je ego aan de zijde te zetten van, ja, Glenn beledigt me, of Glenn doet dit, ik doe niks, het gaat om jou. Ja? Want ik krijg zoveel e-mails, ik moet dit eventjes toch wel even bespreken. Weet je, het kost me tijd, maar het is toch irritant om elke keer zo'n e-mail te krijgen. Dit is liefde trouwens. De tijd is nu om je ego even aan de zijkant te zeggen en zeggen van, misschien weet ik niet alles. En ga gewoon veranderen. Die tijd is nu trouwens. En ik kom als een vriend, niet als een vijand. Ik breng de corrigerende liefde van de schepper, zou ik zeggen. En dan kan je nooit zeggen, je hebt nooit een kans gehad, hè? Ja? Iedereen wil natuurlijk een koning zijn, nu. Mooie auto's hebben en huisjes en al die dingen. Maar wees eerst een mens. Iedereen wil koning zijn. Vanaf nu, boom, koning. Je bent hier voor het eerst, wil je dit kijken. Je zegt, ga naar episode 1. Dat weet je niet. Je wil niet meteen de geheimen weten. Zo werkt het niet. Je moet hard gaan werken aan jezelf. Want het is niet iets dat ik bepaal. Het is ook niet iets helemaal niet wat jij bepaalt. Het is iets dat boven bepaalt. Ze hun bepalen, of laten we zeggen, de creator bepaalt wanneer je klaar bent. Maar goed. De boeken, die kan je op mijn website vinden, allemaal. Heb ik ze allemaal voor je daar gezet. Allemaal gevonden, allemaal daar gezet voor je. Ja, dan kan je gewoon openen, dan kan je de Kabbala ook door, zeg maar, na vandaag door blijven onderzoeken. Ja. Ja, karma schud je zeker weten. Zeker weten. In principe, karma is ook deel van daar hebben we vorige week ook gehad, over reïncarnatie. Karma is ook deel van de karma is de corrigerende liefde van God. Als ik het zo mag noemen. Van de schepper. Ik wil het woord God niet benoemen. Voor de redenen die ik al eerder heb vermeld. Ja? De corrigerende liefde van de schepper is karma. Dus het is oorzaak en gevolg. Ja? Dus wat jij zaait, dat ga je oosten. Als je mango zaait, krijg je mangobonen, mensen. Mensen willen mango zaaien en zuurzak en appels en peren zaaien aan oosten. Het gaat niet zo. Ja, ik ben een klein beetje geïrriteerd omdat ik elke keer die stomme e-mails krijg. En die stomme mensen die komen elke keer en ik zie mensen continu weer. Ze denken dat ze dan hunzelf niet veranderen, maar wel de goede vruchten kunnen plukken. Het werkt niet zo. Reflecties. Om over na te denken. Dit heeft natuurlijk te maken met de les van vandaag ook. Bereshit bara Elohim. Et hashamayim vaet haaretz. Ve aretz hayeta tohu vavohu. Ja, ik weet het. What the heck ben je aan het zeggen, Glenn? Dat is Hebreeuws.
Dat is Hebreeuws. En het is Genesis 1, vers 1 en 2. Ja? In het begin schiep de Elohim de hemelen en de aarde. De aarde was vormloos en leeg. Het zijn de twee eerste dingen. Nou, de Bijbel, zoals ik al eerder heb gezegd, is een kabbalistische tekst. En hij begint in de wereld van Bria, niet in de wereld van Atsilut. Dus niet helemaal in het begin. Hij begint alleen maar in de wereld van Bria. Dat is dan de tweede geschapen wereld, zou ik zeggen. Ja? Dus in de tweede bolletje daar, als je dan aan de linkerkant ziet, zie je zo'n ingewikkelde tekentje. Dan kan je gewoon rustig gewoon in je eigen tijd een keertje ernaar kijken, als je dat wil. Maar helemaal boven zie je dan zeg maar zo'n cirkel. Dat is de Atsilut. En dan de tweede cirkel die je ziet, de grote cirkel, dat is dan Bria. Ja? Nee, ik word niet boos. Rustig aan, zegt Anne. Ja, dat zal ik doen hoor. Dankjewel, Anne. Dankjewel voor je liefde tenminste. Dus de tweede cirkel is Bria. Dus de Bijbel begint daar. Daar begint de Bijbel. En natuurlijk is de Bijbel niet compleet feilloos. Er zijn een aantal dingen die hartstikke corrupt zijn in de Bijbel. Ik kan ze zo opnoemen. Alles wat eigenlijk immoreel is. Te maken heeft met doden en dat soort dingen. En te maken heeft met stelen. En te maken heeft met slaaf. En te maken heeft al die dingen. En op het moment dat als ze zegt dat het allemaal goed is. Omdat God het wil. Ja, al die dingen zijn corruptie dat mensen erin hebben gezet. Om hun oorlogen, ja, goed te praten. Net als Poetin het nu doet. En Oekraïne. En al die mensen die dit verhaal aan het verwezenlijken zijn. En al die mensen die belasting betalen om die wapens te kopen die oorlog mogelijk maakt. Zodat deze psychopaten die oorlog überhaupt kunnen gaan voeren. Dus in het begin, Elohim zijn de goden. Elohim is vertaald in de Bijbel als God. Maar degene die Hebreeuws een beetje kent, Im is meervoud. Dit zijn goden. Er zijn niet één God, er zijn goden. Dus er zijn een aantal goden en deze goden zijn in de hemel voor ons. Ja? Dus wij zitten nu in Asia. Dat is dan de laatste gedeelte. Dat is de laatste bolletje die je daar ziet. Dat is dan waar de aarde zit. Waar Malkut uiteindelijk ook komt. Vanuit komt, zeg maar. Malkut is dan de koninkrijk. Is de fysieke koninkrijk is dat. Dus Malkut betekent koninkrijk. Maar koninkrijk is niet de koninkrijk zoals mensen denken. Koninkrijk betekent, want wij hebben verschillende koninkrijken. We hebben de koninkrijk van mineralen. De koninkrijk van planten. De koninkrijk van dieren. Ja, dat zijn allemaal koninkrijken. En dan in de totaliteit noemen ze dan de koninkrijk. De koninkrijken zelfs. De fysieke koninkrijk. Oké? Dus waar fysieke dingen kunnen gaan manifesteren. Ja, waar manifestatie plaatsvindt. Oké? Op een fysieke wijze. Bon? Dus dat betekent koninkrijk. En natuurlijk hebben ze dat gemaakt om koninkrijk der Nederlanden te maken, koninkrijk der Spanje en koninkrijk der Engeland en al deze, laten we zeggen, fantasiewerelden van deze mensen te creëren. En om hun legitimiteit als heerser op jou, omdat jij hun slaaf bent, dat is dan de naam. Ze moeten eigenlijk burgers moeten schrappen, ja, en ze moeten de daadwerkelijke naam erbij zetten. Want dat is het. We zijn heel goed in het vervangen van woorden en denken dat de realiteit, de feiten anders worden. Ja? In plaats van burgers moet je zeggen gewoon slaaf. Dus elke keer als je zo je paspoort pakt en je zegt burgernummer, slaafnummer. Dan begrijp je het. Maar dan begint het een beetje te zinken in je. Zijn dat niet de elementen, de goden? Ja. Dat is een korte antwoord. Ja. En dan gaat zo direct. En dan, als je goed hebt geluisterd over de Kundalini-energie. Ja. Als je dan kracht krijgt boven deze elementen, dat betekent dat deze wezens jou gaan helpen. En dan gaan ze niet jouw slaaf zijn. Absoluut niet. Daarom gaan ze je ook niet geven aan je. Die krachten. Dus dan kan je blijven zoomen tot dat koninkrijk komen, maar er gaat niks gebeuren. Je moet je aanpassen. Je moet hard werken. Daarom heet dat grote werk. Je weet niet het makkelijke werk. Dat weet niet zo. Bonochi. De hemelen. Gaan we beginnen.
en zijn wezens. Oké. We gaan eerst praten over de scheidingen die dus bestaat tegen deze werelden. Ja? Dus ik was net een beetje snel aan het praten, omdat ik dit verhaal heel snel wil doen, zodat ik kan beginnen met het echte les natuurlijk. Ja? Dus de hemelen, en ik hoop dat mensen dit niet overslaan en hier komen. Want dan sla je de geheim over. Het echte geheim. Deze kennis is niet eens de echte geheim. De echte geheim heb ik je net verteld. Maar de scheiding van de hemelen. De hemel is gescheiden volgens Kabbala door je kan zeggen 4 fasen. Er zijn 4 staten van bewustzijn. Je moet even begrijpen dat het zijn bewustzijnstaten. Het zijn bewustzijnstaten die een vorm van manifestatie hebben. En ze komen allemaal uit het licht van God. Laat me het even zo noemen. Wat we in Kabbala Keter noemen. Dat is dan het witte bolletje helemaal daarboven. Ja? Dat heet Keter. Keter betekent licht, eigenlijk kroon. Een kroon. Als je praat over de crown chakra, dat is dan de microversie van Keter. Ja, want wij zijn een micro-universum. Kabbala zegt dat de mensheid, de mensen, een microversie is van de macro-universum. Oké, de macrokosmos. Ja? Dus als je naar boven kijkt in de hemelen, dan zie je de macrokosmos. Ja? De macro-universum. Als je wil weten hoe de universum eruit ziet, het is een lichaam. Oké? En wij maken deel daarvan en niet zomaar ook. Wij zijn een belangrijke deel van, zolang we natuurlijk onze missie begrijpen. Als we het niet begrijpen, dan gaan andere dingen gebeuren die ik zo direct ga uitleggen, die de kabbalistische traditie ons ook hebben verteld. Oké? Dus dan zie je daar 4 cirkels. Ik heb weer 4 cirkels gemaakt. Ja? Maar ik heb dit keer 1 Tree of Life, dus één levensboom gebruikt. Straks ga je zien dat het op een hele andere manier ook wordt geportretteerd. En niet vergeten, er zijn verschillende leringen van Kabbala en elke lering die geeft de tekeningen iets anders over. Maar de basisprincipe krijg je van me. Oké, dat is de basisprincipe. Dat hebben ze allemaal. Oké? Dan heb je dan de bovenste gedeelte, dan heb je dan de eerste driehoekje die je daar ziet. Nou, dat is een driehoekje. Nou, als je goed kijkt, dan ga je bepaalde, als je deze levensboom bestudeert, want dat is ook de bedoeling dat je het continu bestudeert, en de kwaliteiten bestudeert die daarop staan. Die hebben vorige week en de week daarop, daarvoor hebben we erover gehad. Als je die kwaliteiten bestudeert, dan kan je het kijken en reflecteren in jezelf. Kijken van, heb ik deze kwaliteit? Ja? Maar het is ook bedoeld om bepaalde patronen te gaan herkennen. Want dit is een DNA-structuur. Dit is het DNA van creatie zelf. Alles wat intelligent en levend is, moet tenminste uit die wortel komen. De wortel. Dat is dan bewust, kennis, bewustzijn, wijsheid, begrip en kennis. Ja, dat zijn de 4 eerste bolletjes die je daar ziet. En dan vooral de 3 eerste met de driehoek naar boven. En als je ziet, de driehoek is naar boven. En ik heb je ook eerder verteld in de symboliek, driehoek naar boven betekent een mannelijke kracht. De kracht, een scheppende kracht zou je zeggen. En driehoeken naar beneden is een vrouwelijke, is een ontvangende kracht. Ja? Dus je kan zeggen, bij de tweede bolletje, bij de derde bolletje, daar begint dus de derde cirkel. Dus de rode bolletje, waar de rode bolletje omvat, rood, blauw en geel, die drieën vormen weer een driehoek, maar dit keer is de driehoek naar beneden. Zo zie je, het is een weerspiegeling van de bovenste driehoek. Dus wij zijn een weerspiegeling daarvan. Oké? Zo werkt het. Het is een weerspiegeling van elkaar. Dus deze werelden weerspiegelen elkaar. Oké? Totdat we op Malkut komen, dat is dan de lelijke bolletje, de laatste bolletje die heel lelijk is daar. Dat is dan de lelijke bolletje, dat is dan de perfecte, maar dat zou de perfecte
spiegeling moeten zijn van Keter. Ja, van Keter. Dat zou het moeten zijn. Dus door ons zou de Vader, de Schepper, zichzelf in de spiegel moeten zien. Door ons. Ja? Je moet even begrijpen. Ik ga eventjes, laat me even dit lezen. Binnen de perfecte wereld van goddelijke emanatie zijn 4 niveaus. Afkomstig uit de dalende stadia van de lightning flash. Die ga ik zo uitleggen. Oké, laat me even niet uitleggen. De lightning flash heb ik ook eerder over gehad. Dat gaat van Keter, dat gaat dan van nummer 1. Dan gaat dan naar grijs, dat is 2. Dan gaat het naar zwart, dat is dan 3. Dan gaat het naar blauw, rechtdoor de At, dat is dan het rondje zonder kleur. Gaat hij rechtdoor naar blauw, dat is dan 4. En dan gaat het naar rood, dat is dan 5. Dan gaat het naar geel, dat is dan 6. En dan gaat het naar groen, dat is dan 7. Dan gaat het naar oranje, 8. En dan gaat het naar paars, 9. En dan gaat het naar Malkut, dat is de laatste bolletje daar. Dan is dan het einde. Dat noemen ze dan de weerlicht. Ja? Dat zegt ook heel veel. Dat betekent dat elektriciteit een belangrijke deel is van creatie. Heb ik uitgelegd. Bij een van de eerste episodes. Dat op basis van deze elektriciteit, dat er lading gegeven wordt. Je ziet ook, je hebt een linker gedeelte en een rechter gedeelte. Dan noemen ze ook pilaren. Die pilaren zijn dan, de linker pilaar is de negatieve polariteit. Dat is ook de vrouwelijke aspect van creatie. De rechterkant is de mannelijke polariteit, dat is de plus. Dat is dan de mannelijke aspect van creatie. Dat is de positieve lading, de positieve polariteit. Ja? Dus er is altijd een speling tussen die tweeën. En de middelste gedeelte, dat is dan de kundalini, op een macroniveau, ja, die is de slang. Die houdt de 2 polariteiten stabiel. Are you getting it now? Ja? Die houdt het stabiel. Die houdt dan zeg maar die 2 dingen stabiel. Want bij deze pilaren zijn krachten. Er zijn allerlei soorten krachten die aan de linkerkant duty, aan de rechterkant push en pull. Push en pull. Duwen en trekken. Dat is het. Duwen en trekken. De ene trekt, de andere duwt. De ene trekt, de andere duwt. Zodat ze dan... En dan er moet een equilibrium komen tussen het duwen en het trekken. Ja? Dat is het eigenlijk. Dat is dan de lightning flash. Die worden soms gezien als de 4 aspecten van de omgekeerde boom. Ik blijf lezen. Omgekeerde boom die uit Keter, dus dan de eerste bolletje, groeit. Ja, deze 4 aspecten, deze 4 werelden, groeien uit de Keter. Ja? Op basis van deze weerlicht. Ja? Deze 4 goddelijke fasen genereren de 3 scheiden lagere werelden van schepping. Dit zijn de 3 gescheiden lagere werelden van schepping. Ja? Dat is dan Bria. Van vorming, dat is dan Yetzira. En van de making, dat is dan Asiya. Misschien spreek ik het verkeerd, maar Asiya, zeg maar. Ja? En die komen allemaal uit Atsilut. Niet vergeten, Atsilut is de driehoek omhoog. Maar je ziet de andere, kijk naar bijvoorbeeld naar rood, blauw en geel, zie je een driehoek naar beneden. Dan zie je weer oranje, groen en paars, weer eentje naar beneden. Maar, voordat je dat doet, doe eerst geel, oranje en groen. Dan heb je weer een weerspiegeling van rood, blauw en geel. Je ziet dat? Dus ze zijn allemaal weerspiegeling van elkaar. Are you getting it? En als je dan ook kijkt naar, kijk zo. Kijk naar wit, wit, grijs, geel en zwart. Zie je daar een soort van diamanten figuur? En dan kijk je weer naar geel, groen, malkoet, dus die lelijke, en oranje. Zie je? Dan zie je weer dezelfde. Zo krijg je heel veel van deze structuren. Jouw taak is om dit te gaan bestuderen en probeer te begrijpen waarom. Dat is het. En het is hard werk, dat weet ik. En dat kost je tijd, dat weet ik. Maar dat is nodig om je gedachten, om de synapses, de verbindingen in jouw brein te gaan trainen, patronen te herkennen. Ja? En dan ga jij dan zeg maar
echt gaan begrijpen hoe de wereld in elkaar zit, dan zie je patronen overal. En dan zie je ook relaties die deze kwaliteiten met elkaar hebben. Want als elke pad, dat noemen ze paden eigenlijk. Ja, al die streepjes die je daar ziet tussen die bolletjes, zijn paden. Ja, die vertellen een relatie met een ander. Ja, dan kan je dan vragen met jezelf van welke relatie heeft die blauwe met de groene. Nou, die namen en al die kwaliteiten heb ik het allemaal al eerder besproken. Dus dan kan je gewoon teruggaan. Je kan zelfs een Kabbalah, zeg maar, ik weet niet, een soort van op papier tekenen voor jezelf of eentje kopen op bol.com of Amazon. Toets gewoon Kabbalah in, boom des leven of Tree of Life. En dan zijn er verschillende gadgets die je kan kopen om te studeren. Ja? Ik heb zelfs een paar om mijn leven soms makkelijker te maken. En dan krijg je heel vaak door het bestuderen van dit soort concepten, dit soort dingen, krijg je een aha-moment. Oké? Dus dat is ook de bedoeling. Ze willen ook dat je dan de logica gebruikt, maar ook de creatieve kant van je hersenen, die heel vaak mist in ons. Oké? Dus dat zijn de scheidingen. De scheidingen die zijn er bedoeld eigenlijk om orde te brengen in het geheel. Dus dan heb je dan de emanatieniveau, scheppende niveau, vormende niveau en uiteindelijk de makende niveau. Oké? Die zijn eigenlijk bedoeld om, en dit zie je precies hetzelfde. Aan de linkerkant zie je dan de wortel, de stam, de takken en uiteindelijk de vrucht. Ja? Dus daarom heet het ook de boom des levens. Oké? Nou, ik hoop dat dat duidelijk is. Dus de scheiding is in vieren. We hebben 4 werelden. Ik ga het nu eventjes voor het gemak ook de basiswereld noemen. Waarom zeg ik dat? Omdat je gaat zien dat binnen elke wereld zitten ook weer werelden. Dus het heeft het idee van de Russische pop weer. Het geeft het idee van de Russische pop weer. Oké? Dus, maar ik gebruik dit als basis, want dit is tot nu toe, dat zou begrijpelijker kunnen zijn. Dan als ik dan ga induiken in, want dit kan natuurlijk complexer worden. Ja? Maar we behouden het hier. Dus als je dit begrijpt, dan zeg ik tegen jou, ga dan verder, ga dan dieper. Oké? Ik ga er een paar dingen nog erbij zetten, maar verder dan dat kom ik niet. Oké. Volgens de kabbalistische traditie, laat me het eerst lezen, dan denk ik dat dat het beste is. De Kabbalah ziet, net als vele andere tradities, deze verandering van eeuwig, dat is een Atsilut. Atsilut is de wereld van eeuwigheid. Alles is één daar. Er is niet eens het idee dat dingen verschillend zijn. Ja? Alles is daar één. Dus iedereen die zegt van ja, ik wil naar de hemel, dan ben je er niet meer. Ja? Je moet hier zijn of in de 2 bovenste werelden die boven ons zit. Ja? Daar moet je zijn om nog steeds min of meer je individualiteit te behouden. Oké? Maar als je dan in Atsilut bent, dan word je 1. Dat is klaar. Afgelopen. Ja? Dus dat is dan eeuwigheid. En de 3 andere werelden daaronder is dan de wereld van de tijd. Dat noemen ze dan ook tijdelijk. Want daar begint beweging ook. Dus de beweging van objecten. Beweging van individuele wezens. Die kunnen onafhankelijk gaan bewegen nu. In die 3 werelden. Oké? Dus alles begon, zoals de traditie ons leert, met de 10 uitspraken. Dus vooral in Atsilut. Dus Keter is het woord van God. Of de licht van God. Of de wil van God. De absolute wil, woord en wil. Ja? Die begon bij het lichtpunt, helemaal boven, bij de levensboom hier. Bij het witte. Dat noemen ze dan het wil, de woord, de logos. Verschillende namen voor, het licht. Ja? Als ze zeggen God is liefde, dat is dat puntje daar. Als ze zeggen God is licht, dat is dat puntje daar, dit witte puntje daar. Als ze zeggen dat God is wet, dat is dat puntje daar. Ja, daar is alles eenheid. Daarna heeft hij dan 10 uitspraken gemaakt. Dit zijn dan de 10 andere bolletjes die je daar ziet. 1, 2, 3, 4. Dus dan heb je zwart, grijs, rood, blauw, geel, groen, oranje, paars en het lelijke bolletje als laatst. Ja? En ook de aard zelfs. Oké? Dan heb je dan die 10 bolletjes die eruit gesproken zijn,
uitspraken geweest. Vibraties. Kwaliteiten die iets vertellen over Keter. Ze vertellen iets over Keter. Maar ze zijn Keter zelf niet. Bijvoorbeeld, grijs heet Chokma. Chokma in onze taal betekent wijsheid. Wijsheid is één kwaliteit van God. Get you? De zwarte bolletje heet Bina. Bina betekent begrip. Begrip is één kwaliteit van God. Zo moet je het zien. Ja? En die 10 uitspraken zijn eigenlijk in leven gebracht. Dus je kan zien het als, hij heeft zijn kwaliteiten nu, in plaats van intern te behouden, nu geëxternaliseerd. Door zijn, wat ze dan noemen, zijn woord. Omdat er in het begin vibratie was. Het was vibratie. Daarom heb ik daar ook een mooie meid daar gezet. Maar de lipstift daar geeft aan dat het gaat om, niet dat het mooi is, maar het gaat om het woord. De uitspraak die hij maakt. En dan zie je de letters daar. Zie je die letters daar? De letters die heel dichtbij zijn heel dichtbij het mond zelf. Zie je dat? Dat is dan Atsilut. Die is heel dichtbij. En de letters helemaal aan de rechterkant, dat zijn wij. Dat is dan de wereld waar we zitten. We zitten ver van de creator vandaan. Ja? In het Hebreeuws betekent het woord davar spreken. Davar betekent spreken. Een ding, een zaad of materie. In het Aramees, de zustertaal dus van Hebreeuws en de taal van het groot deel van de Talmud, betekent hetzelfde woord vertrekken. Vertrekken, weggaan, overgaan, terugtrekken of dood. Ja? Al deze betekenis van het wortelwoord davar geven aan vanuit het oproepen van Atsilut de werelden van afscheiding. Van terugtrekken uit volmaaktheid werden geïnitieerd. Dus het woord, dus davar, wat heeft hij gedaan? Hij heeft de 3 andere werelden eigenlijk uit zich geduwd. Waardoor er imperfectie begon te ontstaan. Want er begonnen wezens te ontstaan die niet, volgens de traditie, die niet in Atsilut waren. Oké? Maar de wezens die dichterbij zijn, die reflecteren de Vader het meest. En de wezens die het verste zijn, die reflecteren de Vader het minst. Dit is het dilemma, mensen. Wij zijn het verst van de Vader, maar wij zijn uiteindelijk zouden we de meest perfecte, dat is dan de paradox. We zijn imperfect omdat we ver van de Vader zijn, maar door het continu weerspiegelen van die werelden, komen we tot ons toe en wij als individuele, soevereine microcosmos reflecteren de daadwerkelijke natuur van de Vader het meest. Want we hebben een vrije wil. Heel vaak, hoe dichter je bij de Vader zelf komt, hoe minder vrije wil je hebt. Hoe meer bewustzijn je hebt, maar hoe minder vrije wil. Je bent meer functioneel bezig. Net als wat je zag in die pilaren. Je hebt 2 pilaren met die kwaliteiten. Ze hebben in principe, ze kunnen niet zeggen, ik kan vandaag niet meer wijs zijn. Dat kunnen mensen wel doen. Wij kunnen wel kwaliteiten van wijsheid aannemen. En we kunnen kwaliteiten van domheid aannemen. Wat de meeste mensen nu hebben. Ja? Dat kunnen we. Het is niet zo dat we altijd almachtig slim zijn. Om deze kwaliteiten te hebben, moet je aan jezelf werken. Ja? En echte kennis tot je nemen. En niet kennis van hoe maak ik meer geld. Dat is kennis die je kan weggooien. Want geloof me, zolang als God bestaat, dat gaat ook weg. Dus ga je tijd niet verspillen daaraan. Ga je tijd verspillen om die kwaliteiten van de Vader aan te nemen. Ja? Daarom, we zitten in een imperfecte wereld nu. En die moet dan vervolgens bewust geïnternaliseerd worden. Daar gaat het om. Dus, we hadden het over de scheidingen. Door die scheidingen is imperfectie in de wereld gekomen. Dus door die scheidingen die plaatsvond. We zijn zo klaar hoor. Ga eerst lezen. De kabbalistische mythe
En dit is heel belangrijk om te begrijpen. Er zijn verschillende pogingen geweest. Want je praat over imperfectie. En door die imperfectie, onze wereld, de fysieke wereld. Daarom zeg ik tegen jullie, ga geen grap, dit is geen grap. Want er zijn ook verschillende tradities die ons dit dezelfde vertellen. Niet alleen maar Kabbalah. Ja? Dat wij al eerder zijn wakker, zijn uitgeroeid. Ja? En dan komt er één mannetje over, die blijft over. En die gaat de populatie weer een start geven. Om te kijken van, laten we even kijken als we het nu begrijpen. De kabbalistische mythen, en heel vaak krijg je dat in mythen natuurlijk, mythologische verhalen. Vertellen ons, en dan wij denken van, oh, het zijn mythen, we moeten helemaal niks geen aandacht op besteden. Nee, not too fast. Ja? De mythen vertellen ons dat de eerste pogingen van de hogere werelden om het perfecte beeld van Atsilut te creëren niet helemaal waren wat ze, dus de bovenwezens, wilden. Ja? Dus je moet zo zien, deze bovenwezens, die zijn allemaal krachten. En ze werken samen, ze helpen elkaar, zodat ze dan de perfecte wereld kunnen creëren die naar Atsilut, de spiegel is van Atsilut. Want de vader die heeft een wil. Punt. Ja? En als je dat leuk vindt of niet, maakt niet uit. Want dat houdt de hele creatie in stand. Dat maakt het zelfs mogelijk dat je ademt. Ja, want er is een bepaalde balans in je lijf. Dat noemen we de wil van de Vader. Ja? En als je dat niet begrijpt en als je dat niet wil geloven, prima. Maar dan halen ze dan de middelpilaar er weg. En dan ga je of imploderen of ga je gewoon helemaal uit elkaar barsten. Daarom heb ik deze foto gemaakt. Want als er te veel getrokken wordt, dan barst je uit elkaar. En als je te veel, zeg maar, geduwd wordt, dan implodeer je. Ja? En dan kan je kan, want die krachten zijn krachtig. En hetgene wat je dan eigenlijk stabiel houdt, is de wil van de Vader. Het is zijn woord. Die is degene, is de enige die dat doet. Dus deze wezens, en dan in gnostisch verhalen, en verschillende verhalen hoor je hetzelfde. Dat die wezens, die konden de balans niet behouden. Om iets te creëren die dan reflecteert naar de creator zelf. Dus wat gebeurt hier? Er komen disbalans. En uit disbalans gingen de planeten ontploffen. Boom. Of gingen de creatie imploderen. Boom. Ja? Dus er waren verschillende universum gemaakt die gingen of imploderen of samentrekken. Ja? En de kabbalistische term, en dit is heel belangrijk voor ons leven, in de kabbalistische term was het ene universum te barmhartig en het houdt niet aan het kwaad. Wat wij nu aan het doen zijn. We laten het kwaad gewoon hoge tij vieren. Ja? De regering zegt prikken, laten we allemaal kinderen prikken en mensen, zeg maar, doodmaken. Laat kwaad hoge tij vieren. Terwijl we weten dat het fout is. Ja? En dan terwijl het andere extreem rigide was. Ja? En daarom ondraaglijk voor de wezens die in bewonen. Als je een te rigide systeem bouwt, dan wordt het ook ondraaglijk voor ons. Bijvoorbeeld nu, als ik dan rustig wil gaan vliegen ergens naartoe, dat kan niet. Want dan moeten er anders de controles komen, die onnodige controles, omdat mensen niet moreel willen zijn. We moeten onze energie stoppen om moreel te zijn en punt. En niet om alle andere soorten controlesystemen. Het is een verkeerde plek om onze energie in te stoppen. Natuurlijk praten ze ook over de 7 dagen. Nou, ik heb natuurlijk verschillende christenen erover gehad. Christenen natuurlijk die denken allemaal dat ze het beter weten. Ik ben christen geweest. Vanaf mijn 15e jaar, mensen. Ben ik in de kerk gaan rondslingeren. Ik was altijd met pastoren geleerde pastoren en niet geleerde pastoren. Geleerde rabbies en niet geleerde rabbies aan tafel gezeten. Geloof me maar. Soms begrijpen ze het niet waarover het gaat. Het gaat om moraliteit. Het gaat erom dat je deze kwaliteiten moet aannemen. Daar gaat het om, zodat wij de perfecte reflectie kunnen zijn van Atsilut. Dat is dan wat Kabbalah het noemt, Atsilut. Ik zeg het gewoon, zodat wij het perfecte beeld kunnen zijn van de Vader zelf. En het mooie van het verhaal is dat op het moment dat dat gebeurt, zijn we vrij, mensen. We zijn vrij. We zijn soeverein. Elke persoon op zich soeverein. Ja.
En omdat we vrij zijn, kunnen we alles doen wat we willen, zolang we een ander het niet tegenhouden, zodat hun alles kunnen doen wat ze willen. Daar gaat het om. Jongens en meisjes. Ja? Dus de kerken die zeggen van ja, de dagen zijn specifieke dagen. Het zijn echt 7 dagen. Nou, sorry, 7 dagen om een hele universum te bouwen. Het gaat niet om een keel, mensen. Het zijn staten van bewustzijn. Dag 1 is licht. Licht is tussen wijsheid en tussen Chokma en Bina. Daar zit dag 1. Dat is licht. Ja, dat is dan wijsheid en begrip. Oh, nu begrijp ik. Dat is licht. Licht wordt geassocieerd met wijsheid. Want nu begrijp je het. Als je niet begrijpt, dan ben je in het donker. Dan begrijp je het niet. Dan zit je in het donker, zeggen ze. Dus licht wordt ook geassocieerd als begrip. Begrijpen en wijsheid. Wijsheid is natuurlijk handelen in dat begrip. Dat is wijsheid. Je handelt ernaar. Ja? De tweede dag was de dag van kennis. Dat is dan wat ze dan noemen in de Bijbel de uitspanselen of firmamenten. Denk even over water. Water is een firmament. Vuur is ook een firmament. Lucht is een firmament. Het is een soort van een vlakte waar deze kracht zich opereert. Ja, dat is een vlakte gewoon. Ja, ga niet te moeilijk erover nadenken. Het is gewoon een niveau. Je kan zeggen bijvoorbeeld van de aarde is de eerste firmament. Onze lucht is ook een firmament. Is ook een hemel ook. Ja, en dan heb je dan natuurlijk dan de hemelen waar de hemellichamen zich bewegen. Dat is ook een firmament. Dus die scheiding, daar hebben ze het over. Die scheiding van die firmamenten in dag 2. Ja, dag 3 zit ook tussen die blauw en Geburah en Gebula. Dat is dan blauw en is gezet. Blauw is gezet en rood is Geburah. Dat betekent mercy, barmhartigheid. En rood is rechtvaardigheid. God is allebei. Ja, dat is dag 3. Droog land wordt gecreëerd, kruiden en bomen. Dus de creatie begint vorm te krijgen. Dan gaan we naar dag 4. Dat is dan het gele. De sterren en de hemellichamen werden dan geschapen. En dan heel gepast, de gele daar is de kleur van de zon. Dat is een van onze sterren natuurlijk. Ja, maar het is ook onze zon. In de kabbalistische boom is die gele daar. Ze noemen dat Teferet, dat betekent schoonheid. Dat betekent beauty. Dat betekent dat de zon is hetgene die het allemaal mooi maakt. Ja? Dag 5, vogels en vissen. Dan krijg je de twee, de groene en de oranje. Dus die tweeën. Dan hebben we dan dag 6, de beesten, runderen, kruipende dingen en natuurlijk Adam. En dag 7 praat je over, dat is dan Malkut, dan praat je over de dagrust of Sabbat. Dus het heeft te maken met staten van creatie, maar voornamelijk staten van bewustzijn. Want alles komt uit bewustzijn. Ja, alles komt uit de schepper, helemaal boven de witte cirkel daar. Alles komt daaruit. Ja, alles krijgt ook zijn wezen daaruit. Ja, en de enige wat wij zijn uiteindelijk na het langsgaan van al die kwaliteiten, wij zijn de synthese van al deze kwaliteiten. Ja? Dat zijn we eigenlijk, de synthese van allebei. Daarom zitten we ook in het midden. Wij kunnen ze allebei aanschouwen. We kunnen dom en slim zijn. Moedig en lafaard zijn. Ja? Liefdevol en medogeloos zijn. Ja? En het idee is om het middenpad te lopen. Ze noemen dat de pad van de Christus. Ja? Of in Kabbalah, kosher Kabbalah dan, noemen ze dat de pad van Israël. Ja? Daar hebben we ook over gehad. De pad van Israël heb ik het vertaald uiteindelijk naar de pad van de Messias. Ja? En ik heb dan uitgelegd datzelfde zodiac
dezelfde ideeën weer naar voren brengt. Dat is hoe deze tradities werken. En ik zou iedereen aanraden om alle tradities te bestuderen. Niet één, maar ze allemaal. Want allemaal hebben ze één ding die waar is. En je zal ze allemaal, op een gegeven moment ga je het merken. Wat gecorrumpeerd is en wat waar is. Dat ga je merken. Ja? Want dan wordt het verhaal heel duidelijk. Heel duidelijk. En het gaat ook vibreren met je hart. Want daar zit het. De echte kennis, de zetel van bewustzijn is in het hart. Ja? Je hart gaat je vertellen dat iets waar is, ja of nee. Uiteindelijk. De inwoners daarvan. Ik heb het een beetje kunnen uit... We zijn bijna klaar. Nog één sheet en dan zijn we klaar. Deze en nog eentje en dan zijn we klaar. We hebben... ik heb het allemaal een beetje... De microcosmos en de macrocosmos naast elkaar gezet. Ik heb een beetje omgedraaid omdat... Ik ga je vertellen waarom ik het heb omgedraaid. Omdat het te lang is voor mijn sheet. Ja, normaal gesproken moet je natuurlijk verticaal zijn. Ik heb het even horizontaal gedaan. En ik heb de kleuren natuurlijk met kleur gedaan. Dus Atsilut is rood. Bria is geel. Yetzira is blauw. En Isaia is groen. Nou, je ziet ook wel, ik ben nu van 1 levensboom gegaan. En ik heb nu 4 laten zien. Ja? Dit is hoe ze dan uiteindelijk ook in elkaar zitten. Uiteindelijk. Dit noemen ze daadwerkelijk uiteindelijk in Kabbalah de Jacobs ladder. Alleen Atsilut is perfect. Bria, de bovengedeelte van Bria is ook perfect. Maar de benedengedeelte van Bria en Yetzira en Isaïe allemaal, die waren allemaal imperfect geweest. Die zijn allemaal kapot gemaakt. En nieuwe werelden zijn weer gemaakt in hun plek. Dat is wat de traditie ons vertelt. En op dit moment, zitten we vrijwel stabiel. Er is een redelijke equilibrium tussen de werelden. Oké? Maar je moet begrijpen dan, hoe ver ze dan van Keter gaat, van helemaal links, ik ben, hoe ver ze daar vandaan komen, hoe imperfecter het wordt. Maar de traditie vertelt ons dat Atsilut perfect is. Dus al die wezens, omdat ze zo dicht bij de Vader zelf zijn, ja, dat gewoon perfect is. Ja? Het is ook een soort van eenheid ook, van de Vader, van de Creator. Op het moment dat we dan zeg maar in Bria komen, daar krijg je dan de scheppende niveau. Daar begint het al een klein beetje minder te worden. Maar daar krijg je dan wat ze noemen dan de 7 hemelen. En wat ze noemen dan ook de aartsengelen. Dat zijn gewoon puur geesten. En zo wordt verteld dat het allemaal samengesteld zijn uit water en vuur. That's it, die krachten. Dus dan krijg je dan de combinaties van water en vuur. Dan krijg je dan een lucht. Dan krijg je alle soorten elementen die je dan eruit voortvloeien. Uit vuur en uit water. Oké? Dus deze geesten zijn puur functies. Maar hoe dichter ze zijn van de Creator, hoe krachtiger ook. Maar ze hebben geen vrije wil. Ze kunnen niet zeggen, ik ben. Ja? En dan vervolgens gaan we naar blauw, Yetzira, vormde niveau. Dat is wat het paradijs wordt genoemd. Dat is waar iedereen naartoe wil gaan natuurlijk als ze doodgaan. Niks is verder van waar. Je gaat nergens naartoe. Ja? Als je dan zeg maar niet moreel wordt, dan ga je weer in groen blijven. Daar blijf je. Tot eeuwigheid. Ja? En dat noemen ze dan quote-unquote paradijs. En waar de engelen zijn. Dat zijn natuurlijk lagere wezens die heel vaak, als je dan praat over mensen die contact hebben met buitenaardse wezens, die zijn deze wezens, we noemen dat engelen. De Sumerische traditie noemen ze Anunnakis. Er zijn verschillende namen voor deze wezens. Oké? Maar ze zijn ook de planeten. Gewoon de planeten zijn ook engelen. Ja? Die zijn de engelen en die hebben ook invloed op Isaïe. Want elke wereld beneden, de bovenwereld heeft invloed op. Dus de mensen of de wezens die in de paradijs zitten, die vibreren hoger, die hebben invloed op ons. Die helpen, maar ze zijn daar om ons te helpen. Maar ze zijn daar om ons te helpen. Wat ze doen? Om ik ben te worden. Zie je daar helemaal rechts? Dat is dan de ik ben, maar de ik ben van de mens. Ik kan zeggen, ik ben wijs. Vader
laat me zien hoe ik wijs kan worden. Ik ben nu wijs. Als ik dan iets wijs doe, dan ben je wijs, ja. Ja? Je hebt de vrije wil om tussen deze kwaliteiten te schommelen. Ja? Ze zijn eigenlijk, deze wezens, zeg maar, hoe dichter je bij de creator komt, deze wezens zijn alleen maar beweging en vorm. Beweging en vorm. Ja? In de Hebreeuws trouwens, deze aartsengelen, die worden ook malak genoemd. Malak betekent boodschapper. Ze komen alleen maar hun werk doen. Ja? En in het Grieks heet het angelos. En daarom in het Nederlandse taal krijgen we het woord engelen. Vanuit het Grieks. En er is ook nog iets dat ik wil zeggen. Dat is voor de christenen. Als je de Bijbel leest, dan krijg je het woord Benahai Elohim. Benahai Elohim is ook deze aartsengelen. Ja, ze zitten heel dicht bij Atsilut. Ja? En er is ook in Bijbelse termen, in het algemeen praat je over Benahai Elohim of Benahai Jehovah. Ja? Die pilaren, de twee pilaren die je hebt van de Kabbalah. Ja, de linkerpilaar en de rechterpilaar. Eentje is Elohim en die andere is Jehovah. Ja? Dus kom mij niet vertellen, ja, ik aanbid Jehovah alleen. Ik ben Jehovah getuige. Ja? Ja, ik oordeel. Want je moet, op een gegeven moment moeten mensen, dit soort dingen moeten dan gewoon duidelijk worden. Dat als je dat soort traditie wil gaan volgen, fijn. Have fun. Maar begrijp wel wat aan de hand is. Ja? Want ik ben niet van de kabbalistische wereld. Ik leer het, want bij elke traditie is iets te leren. Ja? Daarom zeg ik, je moet ze allemaal hebben. Dus de ene is Benahai Jehovah en Benahai Elohim. En dan onderscheiden ze dan de aartsengelen in hun positie. Ja, eentje is vuur, eentje is water. Mercy, barmhartigheid is water. En vuur is rechtvaardigheid. Ja, dus obviously, de aartsengel van de vuur is Benahai Elohim. En de aartsengel van het water is Benahai Jehovah. Ja, en dan heb je dan groeperingen van deze wezens. Ja, er zijn engelen en aartsengelen. En laat me even anders zeggen. Engelen en arts, laat me het even zo zeggen. Engelen en aartsengelen zijn geen mensen. Ze hebben geen menselijke figuren. Ja? Ze worden heel vaak geportretteerd wel. Gepersonificeerd. En altijd met vleugels. En de reden waarom ze vleugels hebben, omdat ze in de hemelen behoren. Ja, begrijp je dit nu? Ze behoren in de hemelen. Ze zijn niet mensen zoals wij. Maar ze geven hun dan menselijke kwaliteiten om bepaalde kwaliteiten. Ze geven een menselijke personificatie om bepaalde kwaliteiten over hetzelfde als de Egyptenaren. Ze hebben altijd mensen getekend met hoofden van dieren. Of met lichamen van dieren, hoofd van een mens. Ja? Het is allemaal om die kwaliteiten, dat is alles. De kwaliteiten, want dat is de boodschap. Moreel worden. Dus uiteindelijk, je ziet helemaal rechts, waar ik ben zit, zie je dat Malkut. Dat is het lichaam. Dus wij hebben in de microcosmisch gezien ook al deze dingen in ons. Letterlijk in ons. En het vibreert hetzelfde dan de macrocosmos. Dus de microcosmos, ja, als jij iets kan, laten we zeggen, voorstellen in je eigen lijf, wordt het automatisch ook voorgesteld in de grote lijf. Daarin wonen we. We wonen in de macrocosmos. Ja? Dus de microcosmos is de macrocosmos. En dan kan je verder denken. Elke cel in jou heeft hetzelfde structuur. Denk daarover na. Zo kan je, dat is dan wat ik bedoel dan met de Russische pop. Ja? Oké. Ik hoop dat dit duidelijk is. Dat engelen en aartsengelen zijn geen mensen die op aarde komen. En als je dat leest in de Bijbel of waar dan ook, het heeft te maken met wat dit verhaal ons gaat vertellen. Welke kwaliteiten moeten we aanwerken? Wat is dan een morele verhaal erachter? Dat is het. Het is natuurlijk wel in grotendeels, want dat zelf hebben ze dan zitten knoeien ermee, maar grotendeels in de context van historie gemaakt. Van Egypte, na Egypte gingen ze naar Babylon. Na Babylon kwam er
Medo-Persia. Na Medo-Persia is Griekenland geboren. Na Griekenland is Roma geboren. En we zitten nog steeds in de tijdperk van Romeinen. Want niemand heeft de Romeinen overgenomen. Oké? Dus met kracht dan. Laten we het even zo zeggen. Romeinen hebben zichzelf verdeeld in verschillende aspecten van Europa. Overal min of meer. Europa vooral. Ja? Maar uiteindelijk ook invloed gaat over de hele wereld. Ja? Maar het kwam altijd over de Romeinen. Dus de regeringsstructuur die we hebben gekregen. Allemaal komen uit het tijdperk van Romeinen. Oké? Waar ze ook hartstikke immoreel waren. Dus dan kan je nou je voorstellen wat wij dan zijn nog steeds. Dus alles voor Malkut. Dus Malkut. Alles voor Malkut. Dus Malkut is helemaal de ik ben aan de rechterkant. Alles wat daarvoor is er om ons te helpen, Atsilut te weerspiegelen. En ze zijn er al om ons te dienen. Daarom, de Kundalini-energie, op het moment dat die opgewaakt wordt, gaan ze jou dienen. Dat is de component, de device. Hetgene wat je nodig hebt, zodat ze jou gaan dienen. Maar maar mooi van de verhaal is, hun activeren het in je. Als hun het niet activeren, ja, heb je geen Kundalini-ontwaking. Sorry. Want je hebt geen kracht over de elementen. Weet je welke film je moet zien? Het is wel een beetje grappig om te zien. Is Avatar. Niet de Avatar met die blauwe mannetjes. Kijk naar de kinderkarikatuur Avatar. En dan ga je begrijpen. Want dan heb je een poppetje die heet Ang. Ik heb het een tijdje geleden gezien. En ik vond het best wel grappig. Want dit is gewoon hoe het daadwerkelijk is. We hebben natuurlijk op een kinderlijke manier hebben ze het allemaal naar voren gebracht natuurlijk. Het is een kinderfilm. Of een kinderserie. Ja. Maar daar zie je dat op een gegeven moment dat Eng zeg maar uit zijn ogen helemaal licht krijgt. En er wordt een soort van hier op zijn hoofd wordt er een soort ook lichtpunt van de derde oog. Die gaat dan open. Dat gaat alleen open. Ja, op het moment dat die Kundalini daar open gaat. Die schiet naar boven. En jij kan het niet doen. Wat jij kan doen is moreel worden. Dat is jouw taak. En op het moment dat dat gebeurt, dan komt dat stukje erbij. En dan krijg je de hele linkerkant van dit scherm tot je dienst. Are you getting it now? Daarom willen ze je niet daar krijgen. Want op het moment, op het moment dat jij een Christus wordt op aarde, is het spelletje afgelopen voor de donkere occultisten. Voor degenen die beweren jouw koningen te zijn. Voor degenen die beweren jouw leerkracht of jouw slavenhouders te zijn. Dat is het probleem. Daarom willen ze jou in de karmische wiel blijven houden. Zo. Ja, dan blijf je maar lekker dansen daar. Lekker onwetend. Ja, en dan kan ik je blijven controleren. Poppetje controleren. Ja, dit is wat je moet begrijpen. Als je dit begrijpt, en als je begrijpt wat de voordelen zijn. Ik zou, als ik jou was, gewoon gaan rennen om moreel te zijn. Rennen. En stoppen met belasting betalen om die mensen te blijven sponsoren. Om oorlog te gaan voeren in Oekraïne en met die Poetin verhaal. Niks daarvan. Mensen doodmaken, dit is mensenoffer. Heb ik het al eerder over verteld. Dit zijn mensenoffer. Mensen, laat me even vertellen. Ik ben mijn hele leven kwijtgeraakt om tot deze kennis te komen. Mijn hele leven. Ik ben gescheiden. Ja, dit is een privé stukje wat jullie deelt nu. Ik ben gescheiden, ben mijn kinderen kwijtgeraakt. Daarom heb ik dit ook begonnen online voor de kinderen die ik ben kwijtgeraakt. Ik ben alles kwijtgeraakt. Mijn baan kwijtgeraakt. Ik heb al die dingen gestopt om te sponsoren die mensen. Stoppen nou ermee. Als je niet stopt, het gaat stoppen. Dus, ik heb al deze dingen kwijtgeraakt zodat ik tot deze kennis kan komen en nu gratis met jullie deelt. Hoef ik niet te doen hoor. Kwaad. Wat wordt er gezien als kwaad in het kader van de macrokosmos? Volgens Kabbalah, de oorsprong van wat wij kwaad noemen, ligt in het eerste scheiding van Atsilut en Bria. Hier verlaat het geschapene de aanwezigheid van de goddelijke en zo begint de onvolmaaktheid. Deze onvolmaaktheid neemt toe naarmate de schepping verder verwijderd wordt van het licht. Daar hebben we over gehad.
Het kwaad begint bij de schepping. Het is geworteld in de eerste divisie van de onveranderlijke eeuwige wereld tot de tijdelijke wereld. En dan in het groen. Het kwaad is beweging en vorm, aangedreven door het momentum van de schepping, maar zonder een specifieke georde richting. Zonder logos. Zonder het licht van God, kan je zeggen. Zonder de wil van God, kan je zeggen. Op het moment dat jij dan opereert, in de microcosmos ook, zonder de wil van de Vader, dan ben je een kankercel. Dat is wat je bent voor de creatie. Want doordat beide buiten, je bent één uiterste. Of ben je te barmhartig, of ben je te rigide. Eén van de twee. Ja? Dus je moet eigenlijk moreel worden. Je moet de wil van de Vader aannemen tot jouw eigen wil. Dat is wat er gebeuren moet. Ons huidige universum is in relatief evenwicht nu. Maar eerder besproken zijn er nog steeds overblijfselen van... Oh, ja, dat wil ik ook vertellen. Er zijn nog steeds kleinere brokkeltjes of overblijfselen van de vroegere... Dat zegt de Kabbalist-traditie ook. Dus daarom krijgen we ook hier en daar wat imperfecte dingen nog, die nog steeds aanwezig zijn. Als je mij vraagt, het is heel veel imperfecte dingen die nog steeds aanwezig zijn. Goed. Volgende week gaan we Kabbalah-traditie samenvatten. En we gaan het samenvatten, volgende week. En ik ga je laten zien hoe je kabbalistische boom kunt combineren met tarot. Met de tarot grote arcana kaarten. Dat ga ik volgende week doen. Dat beloof ik jullie. Ja? Want ik ga de seizoen niet eindigen zonder tarot een klein beetje te doen. Zodat jullie een beetje gestimuleerd worden ook voor het volgende seizoen. Oké? Ik ga mijn best doen voor jullie. Het enige wat ik vraag is dat jullie ook een klein beetje het best doen voor jezelf. Niet eens voor mij. Ja? Ik ga de kaarten nog niet uiteenzetten. Ik ga ze nog niet helemaal uitleggen. Dat ga ik nog niet doen. Dat bewaar ik voor de volgende seizoen. Oké? Maar ik ga beginnen met je een idee te geven van hoe deze twee tradities prachtig naast elkaar... Ze zijn... Geloof me mensen, toen ik dit zag, toen zeg ik, wauw. Kabbalah en Tarot, die zijn vriendjes van elkaar. Zussen en broers en zussen kan je zeggen, of tweelingen zelfs, kan ik zelf zeggen. Ja? Ze zijn prachtig naast elkaar. Ja? En mijn antwoord is, ze komen allemaal uit Egypte. Allebei. Ja? Dus al deze tradities die je vooral nu ziet, maakt niet uit wat ze zeggen mensen, komen uit Egypte en zelfs daarvoor. Ik blijf dit zeggen, en zelfs daarvoor. Dan praat je over, ze willen niet eens dat je weet dat Atlantis bestond. Ja? In onze geschiedenisboeken staat er niet. En alles wat je leest over Egypte, Hollywood versie. Heel vaak ook niet correct. Ja? Er zijn een aantal goede archeologen die ik jullie kan aanraden over Egypte. Als je dat meer wil weten, dan even die zeg maar, erbij pakken. Ik heb het hier. Hij heet Mustafa Gadala. Mustafa Gadala heeft een mooie Egyptische... hoe noem je dat? Hij is een archeoloog uit Egypte zelf. Dat is ook heel handig natuurlijk. Het is anders dan een westerse archeoloog die naar Egypte gaat. En hij heeft ook inzicht in de cultuur van nu. En wat componenten uit de cultuur van vroeger zijn meegekomen in de moslimcultuur zelfs van nu. Ja, heel vaak zijn deze Egyptenaren moslims, als van horen zeggen. Maar aan de achterkant zijn ze Egyptisch. Ze doen aan Egyptische tradities. Oké? Hoe schrijven ze de naam? Moustafa. Moustafa. En dan Gadala is Gadalla. Ga gewoon lekker daar naar kijken. Kijk ook naar Graham Hancock. Naar zijn materiaal. Dat vind ik ook heel erg interessant. Die heb ik vorige week ook gezegd tegen jullie. Ga naar Netflix. Er is een speciale Graham Hancock. Daar heeft hij ook heel goed zijn best gedaan. Alhoewel soms denk je van, hij heeft het nog niet helemaal. Maar hij weet wel van
De Egypte die ze aan ons geven is niet de echte Egypte. Oké. Nou, ik hoop dat ik jullie vandaag weer van dienst heb kunnen zijn. Ja. Ik bedank je nogmaals dat je tijd hebt genomen om hier te zijn. En ondanks mijn boosheid, of blijf gewoon heel goed. Want dat is het. Blijf gewoon doorduwen. Ja, ik moest het ook allemaal horen van mijn meesters. Ik begeleid de Bijbel met een omnibus. De Bijbel praat alleen over God door meerdere schrijfgeleerden. Schrijvers, en de omnibus zijn de literatuurschrijvers. Ja. Het is inderdaad, het zijn gewoon teksten die ons de richting wijzen. Maar zelfs die teksten zijn heel vaak, corrumperen ze men. Corrupt. Ze maken het corrupt, geven ze ons verkeerde informatie, waardoor wij op de verkeerde pad worden gezet. Ja? Maar dankjewel voor dit, voordat jullie er zijn. Want laat me je vertellen, als jij ik noemde de ironclad will. Dus een wilskracht die niet kapot gaat. Ongeacht wat je hoort van een ander. Ongeacht dat iemand jou idioot noemt. Een Mongool noemt. Ja? Je blijft maar doorgaan. Want dat is de reden waarom ik het doe ook trouwens. Ja? Ik noem je Mongool een idioot. Ja? Zodat je stopt. En dan ga je gewoon lekker Mongool verder in je leven. Maar als je zegt van ja, ik ga er doorheen, ik luister doorheen, ik kijk naar de informatie, zal je heel veel leren. Geloof me maar. Ik heb hetzelfde moeten meemaken en nog meer. Ja? Geloof me maar, ik heb meer gehad dan je maar kan denken. Ja? Bedankt voor jullie tijd. Tot volgende week. Ja? Bedankt voor het luisteren en we zien elkaar weer volgende week. Ma'akeru. Spreek de waarheid. Tot ziens mensen.